van Stranger Things. Ja. Dus jij kent natuurlijk. Is Eleven ook jouw lievelingspersonage? Ja. Ja? Stoer, hè? Ja. Ja, ik keek wel eens mee met mijn dochter naar Stranger Things. En ja, te gek. Te gek. Millie Bobby Brown, kijk, daar is ze. Natuurlijk in het midden. Ja. Ja, vet. Heb je alles gezien van Stranger Things? Ja, behalve de laatste 2 afleveringen, want die mocht ik niet meekijken. Sorry? Waren een beetje te erg, zei mijn moeder. Oké. Ja, moeder is wel waakzaam. Nou, er is ook niks mis mee. Nee, dat En is anders heel hou goed. ik ook van horrorfilms, horrordingen, horrorseries. Daar hou jij van. Ik vind horrordingen het leukst om te kijken. Waarom vind je dat leuk? Dan kan ik lekker bang worden. Dat vind ik ook leuk. Dan ben je bang, maar betekent dat je in het echte leven, zoals nu, dat je dan ook niet zo snel bang bent? Dat betekent dat ik bijna niet zo snel bang ben. Niet snel. Niet super snel, nee. Dat is goed. Nee. Hoe oud ben je? 10. 10. Ja, nee, dan snap ik mama ook wel een beetje. Want je bent best groot voor je leeftijd, toch? Ja. Ze gaat mij voorbij, heeft ze gezegd. Dus, Bijna. Oké. Hé, maar nou zei ik net dat we bij Ria het roze, lila, paarse huisje alles een keer geweest zijn. Ja. Indrukwekkend verhaal van een indrukwekkende vrouw die eigenlijk bijna haar hele leven voor anderen klaar stond. Ja. Dus een prachtig verhaal. Maar u, of mag ik je zeggen, Trudy? Ja, natuurlijk. Trudy, jij woont hier ook. Ja, in de Merelaan. Het groene huisje Maar met de gele dakranden. Het groene huisje met de gele dakranden. Ja. Maar dit is toch een paradijs? Ja, dat zeggen mijn man en ik ook altijd. Wij wonen in een stukje hemel op aarde. Ja. Ja. Hoe bent u hier terecht gekomen? Door onze vrienden die naast ons wonen. En dan ging u wel eens op bezoek? Ja, wij logeerden. Toen hadden ze het ene huisje nog in de verhuur. Dus daar logeerden wij regelmatig. Je moet wel even hierbij blijven staan. En u heeft net zo lang aangedrongen bij die vrienden? Nee, zij wisten op een gegeven moment dat ons huisje te koop kwam te staan. En toen dachten ze, nou, dat is iets voor jullie. En toen heeft mijn man zijn appartement verkocht en hebben wij het huisje hier gekocht. Kijk. Dat hebben we nou alweer bijna 20 jaar. En waar woonde u eerst? In Eindhoven. Ja, u klinkt Brabants. Ja. Dus bent u van Lampengat oorspronkelijk? Ja. Een echte Brabantse. En nu in de Limburgse bush beland. Ja. Nou ja, 20 jaar geleden. En nooit meer terug. Niet meer naar de grote stad. En het is op zich wel apart dat je in zo'n bos als dit, dat je daar permanent mag wonen. Hè? Ja. Ja. Weet u hoe dat komt? Ze gedogen het. En we hopen dat het officieel gaat worden, maar dat hoopt iedereen die hier woont. Maar het is, ik heb de indruk, u weet dat veel beter, maar ik heb de indruk dat hier vooral natuurliefhebbers, mensen die van rust houden wonen. Ja. Dus dat je overlast of vandalisme of zo, dat komt hier niet voor. Nee. Gelukkig. Goh. Ja, dat is heel mooi hier. Hè? Jasmijn, ja. Waar woon jij dan? Ik woon ergens in Waalre. In Waalre, oké. Ja. Dus ook weer in de buurt van Eindhoven? Ja. Hoe vaak kom je bij oma op bezoek? Best vaak. 2, 3, 4, 5 keer per jaar. Zeker, maar dan blijft ze meerdere dagen logeren. Oh, dus nu ook? Ja. Ik ga vandaag naar huis. Ja. Maar en hoeveel dagen ben je dan nu hier geweest? Sinds zondag. Oh, lekker. Ja. Wat hebben jullie allemaal gedaan? We hebben vooral wandelingetjes gemaakt en gekletst. En spelletjes. Ja. Kun je met de oma goed kletsen? En lekker lang slapen. Ja. Hey, en woon je ook echt, is Waalre groot? Best wel, maar niet super groot. Oké, maar veel drukker dan hier, denk ik. Best veel druk. En je zit op school, neem ik aan, in groep 7? Ja. Ja. Leuk? School? Ja. Toch wel? Ja. Wat doe je het liefst op school? Buiten spelen. Kijk. Dan ben ik lekker vrij, kan ik doen wat ik wil. Behalve kinderen pesten, dat zou ik nooit doen. Oh, dat zeg je er heel expliciet bij. Zo van, alsof je dat
een van de meest vreselijke dingen vindt die er zijn. Dat vind ik ook. Ja, wat goed. Ja. Zij vindt dat iedereen lief moet zijn tegen elkaar. Ja. En dat vind ik ook. Nou, wat goed van jou. Ja. Heb je vriendinnen waarmee je alles deelt? Ja. Ja? Ik heb een heleboel vrienden. Kijk, vrienden en vriendinnen. Wat goed. Leuk man. En oma natuurlijk trots hè? Uiteraard. Op de kleindochter. Hoeveel Ja. kleinkinderen heb je, Trudy? Eigenlijk 4. Maar ik zie deze 2 het meeste. Haar Oké. en haar broer. Ja. Haar broer is 12. Of Oké. die wordt nou 12 in Ja. juni. Ja. Hoe heet die? Robin. Robin. Ja. Oh, een mooie naam. Kun je het een beetje vinden met Robin? Ja. Ja? Het is niet zo dat je zegt van stom. Nee, ze kunnen Ja. echt heel goed Ja. met Ja? elkaar overweg. Wat fijn. Gelukkig wel. Ja. Hey, en die andere 2 kleinkinderen die zitten wat verder weg dan? Ja, dat is... Oh, dat is, Niet over daar praten. praat je liever niet over. Nee. Oké. Nee, dat respecteren wij. Hey, en jij gaat nou weer naar huis vandaag? Ja. Komen ze je halen? We gaan met de trein. En dan gaat mijn opa... Nee, gaat de bus ons ophalen. We gaan met de bus verder van Eindhoven naar Waalre. Oké. Ja. En Maar- opa die heeft al haar spullen in de auto zitten. Dus als die is afgewerkt op de universiteit in Eindhoven, dan komt hij naar Waalre met alle spullen. Dus Oh. hoeven wij er niet mee te sjouwen. Wat doet opa aan de universiteit? Die is service technicus. Dus die doet allerlei soorten onderhoud op de TU. Dus Via die is handig. Unica, ik moet dan ook even zeggen natuurlijk. Unica, het bedrijf waar hij voor werkt. Maar dat is handig. Ja, hij is heel handig. Ja? Ja, ons huis heeft hij ook helemaal verbouwd. Oké. Dus, Maar Ja. die doet zijn werk met passie en liefde. absoluut. Ja, zeker weten. En dan is hij waarschijnlijk de hele dag druk. Ja. En dan komt hij hier en dan is het... Ja, soms wel, soms niet. Dat ligt eraan wat voor dag dat hij heeft gehad. Nou ja, onthaasten, je moet het ook kunnen, hè? Ja, maar dat is ook heel belangrijk, vind ik. Ja. Ja, zeker. En waar haal jij je voldoening uit, Trudy, als je hier bent, als je thuis bent? Ja, ik vermaak me de hele dag, maar vraag niet wat ik doe. Ik lees, ik hou het huis uiteraard bij en het bos, want er is toch veel werk. Maar ik vind het heerlijk om buiten te werken, met de planten bezig te zijn. Zulke dingen allemaal. Nou, dan heb je het toch verteld. Maar je zegt, vraag me niet waarmee. Ja, Maar dat is wel lekker, hè? ja, Als het leven eigenlijk zo ja, vanzelf kabbelt. gaat, kabbelt. Ja, Sommige mensen hebben er een enorme hekel aan, maar het is eigenlijk ook wel een luxe, het hè? is heerlijk relaxed leven. Dat heb ik hier echt geleerd. En dat vind ik gewoon echt heel fijn. Wat heb je vroeger gedaan? Heel lang geleden heb ik bij CNA gewerkt in Eindhoven. En daar kreeg ik niet meer uren. Toen ben ik gaan solliciteren. Open sollicitatie naar, op Dommelhoef. Dat is een grote stichting, Archipel. Daar ben ik binnengerold als receptioniste. En dat heb ik tot mijn pensioen gedaan. En later ook zelfs op het hoofdkantoor. En dat was de baan van mijn leven. Ja? Ja. Ja. Receptionisten? Ja. Nou, onze receptionistes, Ja. die krijgen van mij allemaal een gouden randje. Want ze zijn enorm belangrijk voor het bedrijf. Het Ja. zijn visitekaartjes. Ja, absoluut. Als er weer mensen bellen met vragen over dit programma, dan informeren ze me. En Ja. echt collega's om trots op te zijn. Ik kan Ja. het niet vaak genoeg zeggen. Ik zeg het nu gewoon op camera, want Mitch die komt weer deze kant op. Maar was het leukste van dat werk ook het contact met mensen? Het contact met mensen. En daardoor ben ik ook over mijn verlegenheid heen gegroeid. Kijk, Want je moet. En dat is gewoon heel fijn. En dan sta je iedereen te woord. Of het nou een hele grote baas is of iemand die komt solliciteren. Dat maakt verder niet uit. of een cameraploeg. Ja, bijvoorbeeld. Hé, maar wat... Dit had ik nooit verwacht. Ja, maar, hé, Trudy, Ja, ook dit is weer een overwinning ja, absoluut. die je boekt. En dan sta je naast je stoere kleindochter Jasmijn, Ja, die dat gewoon even doet. Ja. Jij doet dat gewoon, hè? Ja. Ja. Jij bent niet zenuwachtig? Nee. Nee.
Soms is ze zenuwachtig voor dingetjes. Ja? Hè? Ja, bijvoorbeeld toetsen. Ja. Ja, maar dat Ik Maar hou dat is niet van iedereen. toetsen. Ja. Iedereen is daar Eigenlijk altijd... is het enige waar ik zenuwachtig over ben meestal toetsen. Maar als ik dan, hè, want zo zijn we begonnen, hè, als ik terugdenk aan Stranger Things, ook daar zitten heel veel kinderen in, jongens en meisjes die hele enge dingen meemaken, Ja. maar het toch doen. Of weinig zelfvertrouwen hebben, maar het toch doen. Of zenuwachtig zijn en het toch doen. Dus je moet altijd in jezelf blijven geloven. Hè? Dat doe ik ook. Ja, wat goed. Als mijn kleindochter was, zou ik ook trots op worden. Ja, ik ben heel trots Ja. op haar. Het is echt een lief mensje. Hé, Op dankjewel. zijn Brabants. Op zijn Brabants. Op zijn Brabant. Cool. Hè?